Ja, een nieuw jaar, dat brengt natuurlijk ook heel wat nieuwe wetgeving in zaken vastgoed met zich mee. Zo is er nu een asbestattest verplicht en een inventarisatieplicht. En dat heeft men eigenlijk in het leven geroepen om de asbestgebouwen, of de gebouwen waar asbest zit, in Vlaanderen in kaart te brengen. En tegen 2040 een asbestveilig Vlaanderen te garanderen. Nu, een asbestattest, wat dat juist is, wie dat opmaakt, hoe dat wordt opgemaakt, dat kom ik vandaag allemaal te weten bij Sarah en Peter. Welkom Céline, hoe kunnen wij jou helpen vandaag? Ja, Sarah, ik las vanochtend van alles over het asbestattest. Ik moet eerlijk toegeven, ik ken daar niet veel van. Wat houdt dat juist in? En misschien ook vertellen wat de eventuele gevolgen daarvan zijn voor de verkoop van een woning. Ja, tuurlijk. Het asbestattest is eigenlijk een verplicht document sinds 23 november 2022 als je je woning gaat verkopen dat ouder is dan 2001. Dus wanneer je vandaag de dag een pand wilt gaan verkopen van die een ouderdom, is het heel belangrijk dat je er eigenlijk voor gaat zorgen dat je over de attest beschikt en het moet opgemaakt zijn door een gecertificeerd asbestdeskundige. Dus dat betekent eigenlijk dat je woning niet kunt verkopen zonder dat attest? Ja, dat klopt. Dus eigenlijk bij de ondertekening van een aankoop-verkoopbelofte of een compromis moet dat attest al aanwezig zijn. Oké, het attest is verplicht, maar wie stelt dat op? Die attesten die worden opgemaakt door gecertificeerde asbestdeskundigen. Maar het is dus wel een heel goede zaak om er zo snel mogelijk werk van te maken, omdat die mensen momenteel overbevraagd zijn, waardoor dat de wachttijden wel kunnen oplopen. Oei, maar betekent dat dan dat dat wel problemen met zich kan meenemen voor de verkoop van die woning? Ja, inderdaad, dat kan problemen meebrengen, maar gelukkig worden er momenteel wel veel mensen opgeleid tot asbestdeskundigen en intussen kunnen wij bij Heile Vastgoed wel ons netwerk gebruiken van asbestdeskundigen waarmee wij nauw samenwerken. Om zo'n attest te verkrijgen moet je natuurlijk onderzoeken of er wel asbest aanwezig is in de woning. Maar hoe verloopt zo'n onderzoek? Wel, daarvoor ga ik je meenemen naar Lul. Daar is Peter bezig, dat is een van onze asbestdeskundigen. Dat is goed voor mij, ik ben benieuwd. Oké, let's go. Goedemiddag Peter, kunt jij me vertellen wat het inhoudt om zo'n asbestattest op te maken? Dag Céline. Zo'n asbestattest dat wordt eigenlijk afgeleverd door OVAM. Om zo'n asbestattest te kunnen opmaken, moet je een gecertificeerd asbestdeskundige zijn die aangesloten is bij een procesgecertificeerd bedrijf. Om die asbestinventaris, die hoort bij dat asbestattest, te kunnen opmaken, heeft men een aantal staalnames nodig. Misschien is het interessant dat je eens eventjes mee gaat kijken hoe dat we dat doen. Zeker. Goed, Peter, zo'n onderzoek, hoe verloopt dat juist en waarop baseren jullie je om te weten welke staalnames dat er eigenlijk moeten gebeuren? Er zijn een aantal aspecten aan. We zitten met het inspectieprotocol van OVAM. Wat betekent dat concreet? En er zijn een aantal asbestverdachte toepassingen waarvan dat we verplicht staalnames moeten doen. Zoals van roofing of zoals van bepleistering van de muur of van het plafond. Andere asbestverdachte materialen kunnen gedetecteerd worden door expertise. Dus als we een golfplaat hebben vanuit de jaren 70 bijvoorbeeld, dan mogen we er altijd van uitgaan dat die asbestverdacht is. Asbestverdachte materialen die worden eigenlijk opgenomen in een asbestinventaris. En daar hoort bij, dus we duiden aan waar we dat vinden in het gebouw, de hoeveelheden van de asbestverdachte materialen. En er hoort ook bij dat we een overzichtfoto en een detailfoto nemen van de asbestverdachte materialen. Alright, die inventaris is dan opgesteld en dat wordt dan doorgestuurd naar OVAM. Of hoe werkt dat juist? Het is zo, dus vanaf dat wij de analyserapporten van de labo's hebben toegekregen, moeten wij alle info op het OVAM-platform uploaden. Zoals daar zijn, de inventaris, die bestaat uit een aantal fiches, het opdrachtformulier, de labo-analyses, de bijhorende foto's en plannen waar men de vaststellingen gedaan heeft. En daarna kunnen wij onmiddellijk het asbestattest downloaden van het OVAM-platform. Ja, Peter, stel nu dat je als verkoper ontdekt dat er wel degelijk asbest in je woning zit. Moet je je dan zorgen beginnen maken? Paniek is zeker niet nodig. Als asbestdeskundige gaan wij
deskundigen gaan wij beoordelen in welke staat dat de asbesttoepassing zich bevindt. Als de asbesttoepassing in goede staat is en het is een gebonden asbesttoepassing, is er totaal geen reden om zich ongerust te maken. Wel, maar dat is een hele geruststelling. Niet voor mij alleen, zeker ook voor de verkopers, denk ik. Dikke merci, Peter. En tot de volgende.